samen? Meestal waar. Meestal waar, ja. En hoe ziet je bij elkaar goed gekomen? Wie dit bedrijf? Laten we de naam niet noemen, maar is het ook bedrijf? Nee. Ik ben een loondienst. Ja. Oké. Ja. Woningstofveer. Woningstofveerder, ja. Is er een opleiding voor? Er is een opleiding voor geweest, maar nu is het toch, ja, dat is jaren slecht geweest. Hè. Die crisisfase was het echt best niet goed. Hè. En wat duidt ze dan? Ja, dan moeten we even goed werk zoeken, dus we hebben even goed wat werk gehad, maar dan is het toch riemen met de roeien die je hebt. Hè. Dus, riemen met de roeien, roeien of roeien met de riemen? Roeien met de riemen, riemen met de roeien. Ja, dan is het nu het geit. Ja, nou. Maar waren dat lastige tijden? Ja, dat waren heftige jaren, ja, dat klopt. Ja. En nu komt er weer een beetje shot in. Dat er weer een beetje... Nou, volgens mij ga je dat op dit moment met de hoezenmerk als een tierenlier, of niet? We mogen niet klagen, nee. We mogen niet klagen. We hebben werk zat nu. En wat pakken mensen het eerst aan als ze iets aan het hoes willen doen? Waar dat GB komt kijken? Ja, met gardinenwerk vullen. Ja? Gardinen, of een vloeren, nu die PVC-vloeren, dat is een high. Dus dat gaat goed. Of laminaat of... Wat is dan het verschil tussen PVC en laminaat? Je ziet met PVC bezig? PVC, ja. PVC dat wordt gewoon verliemd, dat zit vast. En laminaat dat ligt los. Dat is een zwevende vloer. En dan PVC dat wordt gewoon verliemd. Aha. Dus ja. Maar verliemd, dat heeft ze er ook niet maar zo 1, 2, 3 hoe dan? Ja. Dat is net een nadeel ook weer voor ons. Als we dat nu plekken ligt dat ook 20, 30 jaar erin. Dat is voor- en nadelen. Hè. Ja, dus je haalt ze er ook wel weer eens uit. We worden er over zo, maar dat doe ik niet meer denk ik. Nee, nog een paar jaar dan is het kort. Hè. Ja. Dan is het dan is het goed gewerkt. Ja, daar kon ik toch van uit. Als we toch met 67 goed mogen stoppen. Hè. 65, dat is waar eenmaal. Dat is waar eenmaal, ja, dat is waar eenmaal. Nou, of nee, we gewoon nog met plezier en dat is het belangrijkste. Hè. Als we dit werk dus moeten we met plezier doen of dan moeten we het niet doen. Wat is dan het leukste? Ja, je kunt zien wat ze gemaakt hebben. Als ze nu wooningkunst, alles beton is, dan hangt ze gardientjes op en dan maken ze vloer en dan geeft ze een hoes her en dan zeg je, heb je wel fijn gemaakt. Ja. Dat is het belangrijkste. Ja. Gaat er ook wel eens wat mis? Daar gaat ook wel eens wat mis, ja. Mensen met handjeswerk, je kan ook wel eens miskomen. Ja. Maar dan moet je het netjes oplossen of nu krijgen horen. Dus ja. Dat kan allemaal gebeuren. Hè. En als er dan bijvoorbeeld, want zo is dat met een hoes. My house is my castle. Ja. Hè? Dat is iets heel bijzonders voor een woningeigenaar. Ontstonden er ook wel eens meningsverschillen dat je zegt van ja, maar we hebben gelijk, het is onredelijk wat je nou zegt. Dat kan altijd, dat is altijd. Dat moet ze met de mensen overleggen en lopen dat wat er goed komen. Hè. Maar dat kan altijd gebeuren, hè. Dat kan altijd, zeg nooit. We mogen afkloppen, we hebben er niet veel last van, maar het kan wel eens gebeuren, ja. Nou, en dan moeten we nou tevredenheid oplossen. Hè. Dat is het belangrijkste. De ene huisbezitter is natuurlijk niet de andere. Nee, dat klopt. De ene kind is makkelijker werken dan bij de andere. Ja. Dat is gewoon. Ja, de ene is kritischer, de andere niet. Dat is ook allemaal. Ja. Stonden ze ook wel eens op de vingers te kijken? Dat is ook. Ja, dat moet ze ook tegen kennen. Hè. Dat is gewoon. Hè. Dus, er zijn ook mensen die willen graag zijn wat ze thuis. Ja, nou. En die lopen die heel erg neven op. Hè. Ja, dat kan ook. Dat kent geen maar tegen. ja, dat is gewoon. Dat weet ze. Dat moet ze voor goed nemen. Hè. Ja. En de bekende tas koffie. Ja, dat is waar. Mij tegenwoordig. Ja, we mogen niet klagen. Van het algemeen, ja, dan dat is je koffie, cookie, een stukje vla. Ja, we mogen niet klagen. Nee, we mogen niet klagen. In deze regio tenminste niet, die bij ons niet deze. Dus het is zo'n verschil van de ene kant en van de andere kant, dus dat scheelt er nog wel een schetje. Nou zien we in Asselt, je ziet van Zwamen. Nee, ik kom uit Wissem eigenlijk. Wissem. Ja, maar als je uit Wissem komt, is ze Wissem. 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 Ja, uit Wissem, maar ja, uit Wissem zeggen wij. Ja. Maar ik zit hier al 43 jaar bij Wiener in Zwamen, dus dat maakt er niks uit. Ja. Maar Wissem is ook wel een heel mooi plekje. Ja, dat is een heel mooi plekje. Ja. Daarom kon ik ook nooit deze kant op gekomen. Dus woont je misschien in een van die leuke stille streutjes? Nee, ik woon net boet of bij Wissem, dus eigenlijk een nieuwe week toen geweest. Maar ja, ik woon ook al 30 jaar daar in die week.
Maar het is altijd fijn, en even de Maas op, terrasjes, ja nou, en als het een beetje weer is, dan is het ideaal hè. Dan zitten we goed hoor. En dan fietsen met de vrouw? Met de fietsen met de vrouw, ja zeker. Ja, dat is belangrijk. Ja, want dat is net zo'n high als PVC. Ja, ja, dat is het ook fietsen tegenwoordig. Fietsen, hè? Fietsen, ja. Ja. Elektrisch? Nee, nog niet. Niet? Zolang het nog zo gaat, doen we het zo. Ja, nee, nog niet. We kunnen zo nog goed fietsen, dus en als dat kunnen, dan doen we dat nog. Ja. Dan zouden we een tijd aanbreken dat het elektrisch moet, maar daar doen we nog niet van uit. Want dan zie je zegt van 2 jaar, hè? Dus dan ziet je 64? Nee, ik ben nu 62 jaar nog, dus ik moet nog 5 jaar. Dus, ja. Mot of meug? Nee, ik mag nog. Ik hoop dat ik nog 5 jaar kan gaan, dus dan blijf ik ook gezond. Dat is het belangrijkste. Ja. Gewoon een keer, niet door het werk hier, en dan zien we wel wat je op het strand. Ja. Heb je vroeger altijd al 2 rechterhanden gehad? Ja, altijd al, ja. Ik heb altijd van alles gedaan, altijd alles aangepakt. Ja, nou. Dat is altijd werk. Als het werken is er altijd werk. Ja, nou, en als dat gaat, is het goed. Hè. Ja, word je erin die bijvoorbeeld een hekel had aan lieren? Dat was ja, dat heb ik nooit graag gedaan. Nee, dat heb ik nooit graag gedaan. Ik heb de opleiding gehad, een ambachtsschool vroeger was dat. En toen heb ik nog 2 jaar chauffeursopleiding gehad. En toen vond ik het goed. Ja, nou. En toen was het voor mij goed. Wie oud word je toen je de opleidingen achter de rug had? 18, ik ben met 16 begonnen eigenlijk. Hè. Dat was toen, ambachtsschool werken. Ja. Dus met 18 best al aan het verdienen? Ja, met 16 al. 16 al begonnen. En toen ging ze 4 dagen werken en 1 dag naar school. Dan moet je zijn vak hebben, moet je zijn werk hebben. En dan kreeg ze een opleiding nog voor woningschauffeur. Dat heb ik 2 jaar gedaan, ja nou. En dan als menke van 18 zoet je eigenlijk al in de gordijnen? Ja, in de gordijnen, ja. Zat ik al in de gordijnen, ja. En dan, wie ging dat in den tijd? Want ja, dat is een eeuwigheid geleden bijna. Ja. Dan ga ze als jong menke ga ze mee? Zoals leerlingschauffeur ga ze mee. Dan heb ze eens biedig en dan leert hij dan het vak aan en weet ze maar zo en wie ze het maar zo. En dan moest ze toch in de praktijk leren. En dan leert ze nog iedere dag. Ja. Dat is gewoon, de eerste jaar, maar de laatste jaren leert ze nog. Dus het verandert steeds. Ja, nou, dan moest ik eens met gaan. Ja. Wat was de verandering waar je het meeste moeite mee hebt gehad? Nou, veranderd. Normaal pak ze het aan. De een heeft geen langere tijd nodig als de andere eigenlijk. Ja, maar op zich maakt je het niks doen. Nee, ja, dat is de baas al. Serieus? Dat is de baas al. Is dat? Ja, dat is dat. Echt hoor? Heel in de gaten dat je me ophoudt. Peter. Ja. Ja, maar ik ken het vroegjes in me op aan het houden. Die van 1 onderweg is, of van 1 onderweg is, die staan hier voor de deur. Geloof het niet zeker? Ja. Oh, dat lacht er een beetje. Oh, zo, oké. Maar zolang het blijft lachen is het goed. Ja, dat is goed, ja. Ik ben lachen, laat het terug. Ja. Hoi. Goeie baas? Ja, we mogen niet klagen. Ja? Dus, wie lang heb je hem al als baas? Die is 10 jaar of 12 jaar, als ik het. Eerst was hij vader. En heeft de zoon het overgenomen. Ja, nou, we gaan een passage voor het weer eigenlijk. Dus, ja, toch? Ja, op dat gebied hebben we geen klagen. Nee, want het kan ook zien dat als de zoon het overneemt, dat het heel anders is. Joh. Nee, maar dat is gewoon, het gaat allemaal een passage voor het door. Ja. We mogen niet klagen. Op dat gebied hebben we helemaal geen klagen. En de baas gaat het waarschijnlijk ook zien. Die is een stuk jonger dan ook, denk ik. Ja, een stuk jonger, ja. Is het dan soms wel eens lastig om een baas te hebben die veel jonger is als je hebt veel meer ervaring? Ja, maar daar leert er ook vrij in. Ja? En dat ze naar de klant geeft, nou kijk maar, wie zegt het toch, denkt dat het goed is, dan doen we het zo. Ja, nou. Dat is wel fijn werken dan in ieder geval. Dat heeft de baas wel. Hij zegt van nou, als ik denk dat het zo moet, doen we het zo. Ja, nou. De papieren werk in de winkel en ik doe de boetedienst met mijn collega. Ja, nou. Zou je dat ook kunnen voorstellen? Dat je niet meer met de bus op pad zou gaan, maar dat je bijvoorbeeld een bureaufunctie zou krijgen? Nee, maar die heeft me dikker gevraagd van de winkel te zitten als ze gaat voor de winkel te doen. Maar nee, dan valt me gedagen op kop. Nee, dat kan ik niet tegen. Moest bevries zijn. Het smorgens met de bus weg, de thuis in werk. Boterhammen mee? Boterhammen mee. Wismeert die? Dat doe ik, nu doet de vrouw dat, eerder deed ik dat zelf. Nu doet de vrouw dat. Wanneer is het veranderd dan? Ja, wie nu vanaf de vrouw toe is. Oh, die is goed gewerkt? Ja, dat was het bedrijf van is failliet gegaan. Ja. Dan zit je toe. Ja, en dat is ook voor binnen ook. Dat is ook voor een andere situatie. Ja. Wat voor, zonder namen te nemen, wat voor, ja het is failliet, maar een drukkerie zat dat. Ja, die hebben dat die ook maakten lastig. vroeger ook die bleedjes, huis aan huis bleedjes. En dan is dat overgegangen weer nemen als angsters. Ja, en wat deed ze door? Dat in elkaar zetten, de schieven allemaal.
tikwerk en teksten en allemaal, ja. De zetterij eigenlijk. De zetter, ja. Ja. En, hoe lang geleden is dat nou? Dat is nu een paar maanden met de vakantie, augustus. Ja, zo 43 jaar gewerkt. En dan dus die kreeg ze een mailtje dat ze niet meer hoeft te komen. Een mailtje? Ja, dat was ook vervelend, ja. Oh, ja. Dat is wel heel... Dat was minder, moet ik zeggen, ja. Dan zoveel jaren had je het ook op een andere manier gekost. Daar heeft het denk ik toch wel een trunken gelopen, of niet? Ja, dat wel. Ja. Daar heeft ze nu nog moeite met. Ja, dat is gewend. Ja, dit is nou die overgangsfase. Ja, nu zit ze toe en dan moet ze nog in binnen. Dat is voor een heel langere indeling. Ja. Maar wil ze nog wat gaan doen al? Ja, nu op het ogenblik heeft ze het helemaal gehad, moet ik zeggen. Nu zegt ze van, nou laat me maar eens even met rust. Want als het op zo'n manier moet, als ze zo lang gewerkt hebben, dan alle dagen opgespaard, dan altijd gewerkt als gewerkt moest werken. Even de drijf in en nu werd ze weer aan de kant gezet en dan werd ze in oren kwijt, was alles kwijt en dan bekijk je het maar. Ja. En dat is jammer. Dat is jammer op zo'n manier moet. Ja. Wie had ze? Wie had de vrouw? Idi, ja. Waar komt dat vanaf? Ida. Van Ida? Ida. Ja. Maar Idi klinkt wat hipper. U klinkt hipper, ja. Moet nog dipper. Waarschijnlijk zit ze nou te kijken. Heel veel sterkte. Ik vind dat ze een leuke man is. En het belangrijkste nog is om te zien dat hij dat nog altijd met heel veel plezier doet. Ja. Dus Idi ben zuinig op hem. Goed zo. Hey, ik vond het... dat gaat wel goed, ja. Zolang ik dat ding nog om heb, dan kan ik me... Ik moet het zeggen, dat is een stevige hand. Dat is een stevige hand, ja. Ja, dat is een goed werk, geeft zo'n stevige hand. Ja, weer dit nou overhoren vandaag? Nee, we kregen dat pijklarie en dan zijn die mensen weer tevreden. En wij zijn weer tevreden. En morgen is het weer vredig. Ja. Weet je nou al wat je morgen zit? Morgen weet we wel weer. Ja, dat is ook een planning wat ze maken, wat mensen die weten hebben morgen komen. Maar dit komt vandaag af? Dit moeten we vandaag klaarmaken, ja. De trap? De trap. Maar dat kun je ook klaar ook, ja. Collega werkt gewoon door, dus ja, nou ja. En je komt ook op, net als wij, op leuke plekjes, hè? Ja, dan komen we overal hier vanmiddag van tussen Remund en Venlo eigenlijk, zo dat circuit hebben we eigenlijk. We zitten in Zwalmen en we hebben een Tegelenzaak. Dus dan zitten we eigenlijk tussen Zwalmen en Tegelen in. Ja. En het is natuurlijk wel belangrijk dat het klikt tussen ochtwie, hè? Ja, we werken al bijna 30 jaar samen, dus... En als kan altijd een schetseren, maar dan moeten we dat uitkallen en verder. Ja. Ziet je ook een beetje een klankbord voor elkaar? Ja. Dat als er zo'n keer wat tegen zit, dan kunnen we ook met doen. Ja, dan moeten we dat toch samen oplossen. Ja. Chic. Ja, dat is wel belangrijk. Dankjewel. Graag gedaan. Tot verder.